mooi, niet? Nou, prachtig, hè? Mijn man is 40 jaar verliezen in april 23 in mijn man busver bij de Fram. En hij is Jood is zijn laatste rit die de Riedenmeiden had. Rond 40 jaar in de busje geweest. En dat is dit eigenlijk nog de planning. En hij weet helemaal van niks. We gaan dus nou een oude bus regelen. Hebben we nou met z'n allen versierd. En dan pikken we hem dadelijk op en dan zullen we even erin. En dus voor jouw dochters. Ja, ook nog eens. Daar is hij heel blij mee. Ja. Hopen we. Nou, vandaag. Ja, heb je daar een beetje reden aan om wat blij te wezen met je? Nou, hij heeft wel zijn handen vol, denk ik. Dat ondertussen wel. Nee, maar ik denk wel dat hij, dat hij er wel blij mee is. Als het niet zo is, dan praten we wel even met hem vanavond. Ja. En 2 van zijn dochters zijn chauffeurs, dus er zit wel een beetje chauffeur in het bloed natuurlijk. Ook nog. Ja. Dus hij had wel wat in je Noord-Jong inderdaad. Ja, en dat vindt hij ook mooi. Dat vertelt hij altijd met veel trots aan passagiers. Dus dan krijg ik later die klant weer in de bus. Daar ben ik heel blij mee. Ja. Nou, goeiedag. Jeetje. Daar ben ik op begonnen nooit. En nog mijn laatste rit. Jongens, jongens, jongens. Wat is dit? Schitterend. Positie sturen. Ik ben helemaal onder de indruk. Prachtig. Goh. Zo lang mee. Nou, kom maar in jongens. Anders ben ik over tijd, hè? Dat moet niet. Daar maar. Nou, maar shit, stap op van. Richtingen wezen. Richtingen wezen met handen, ja. Tjoe, jongen. Oh, dit is mooi. En maar ze even jaren, wat een geluidje. Ja, dit ding niet, hè. Maar ik ben wel een grote kerel worden, want ik moet buk. En toen reed ik een keer bij de veemerksfut, bij de Frissendhouw, wat nou het WTC is. En toen komt er een busje van links, van de wettenleiding. En die jou van op zijde een heel licht stikje. Ik ging net jongen. Dus wat gebeurt er? Dat busje komt op 2 cilinder erin. En hij had al 20, 30 meter op 2 cilinder erin, zo scheef. Of hij zou omvallen, of op het cilinder. Dus ik zie het echt, hoe gaat dit? En werkelijk weer 20, 30 meter verder, gelukkig op het cilinder. Dus ik ga naar die man daar. En hij stapt uit, hij zegt, dit is net best. Ik zei, wat nou? Hij zei, ik in de broek schikken. Werkelijk weer, het roemde er overal uit. Oh, zou je die masker op? Wat even op werk, ja. Maar ja, zou je die masker op? En toen ben ik mij West. Die stoel van hem hebben wij helemaal inpakt in plastic. Hij er lekker op zitten, lekker sappen. Oh, wat hebben we toen gedaan? Nou, dat is het enige wat ik gewoon heb. Dat is meer dan 40 jaar geleden. Maar rond oktober weer dat 40 jaar lang. En nee, dat heb ik nooit weer botsen. Oh, dus 40 jaar schadevrij. Vind ik toch wel leuk. In de gloria, in de gloria. Hier ben ik. Nou, stappen we hier. Nou jongens, de laatste meters, echt. Zo, jongens. Ah. Skate.
Goedemorgen, heren. Wat ben je aan, man? Nou, wat een beetje met de bladen aan de gang, hè? En wat potblazen. Oeren dik naar de Björmata. Dus de buurman is blij met jou? Nou, als je de buurman is van de gemeente, hè, blazen het altijd in de richting welke kant dat de wind uit is. Die kan blazen zeker uit. Ken je de wien de schuld, Jan? Ja. Ja, dat mag wel, hè? Ja. Want joh, dan komen we er wel bij me, hè? Ja, hè? En hij was een tennisbal in achter. Ja, jawel, oh, jawel. Een hulp door de soms. Ja? Ik heb mijn dochter aan een hoen en die maakt dan mijn tennisbal een beetje, dus ik verzamel die nou worden een beetje. Ja, dan kom ik geregeld even niet op hier. Ik smid ik gewoon bij het bron, maar dan ben ik gewoon naar tennisjes en dan kom ik door de hagen en dan ligt ik gewoon lezen. Dan heb ik nog een mooi veel tennisbaltjes. Jap,